Het tal nesten van de ieke processieroepen is in het noorden van Nederland volle meer toename in vergelijking met andere jaren. Nou, eigenlijk wel 5, 6 keer zoveel als vorig jaar hier in Friesland. Wat we gevonden hebben dus. Het aantal nesten is van 100 naar ruim 600 gegaan. Ja, dat is aardig wat. Maar goed, het is goed dat we ze gevonden hebben. Want dan kunnen ze weer geen schade aanrichten. En dan kunnen ze zich ook niet meer vermenigvuldigen. Dus het aantal nesten, we zijn hier vooral in de Westhelling actief bezig om te zoeken. Ja, daar vind je dus ook veel van die nesten. In het zuiden van Nederland had Roephem opvallend genoeg net verder verspreid. Je zou net denken kennen dat de bestrijding in het noorden net goed genoeg is. Het zal niet aan de noordelijke gemeenten en overheidsinstellingen liggen. Dat ligt meer in het Overijsselse, waar wij ze zeg maar gratis vandaan krijgen. Daar is de bestrijding niet goed geweest, net zoals in Brabant vroeger ook niet. En daar krijgen wij een beetje de naweeën van. Zijn de gemeenten zich bewust van het gevaar van de processierups? Ja, sommige gemeenten denk ik wel. Sommige gemeenten doen er ook een beetje laconiek over. Dus er sluiten zich gelukkig in het noorden steeds meer gemeentes aan. Maar er zijn ook altijd nog een aantal gemeentes, ook in Groningen, die daar nog niet zoveel aan doen. Is dat gevaarlijk? Ja, eigenlijk wel, ja. Want de kracht van zo'n noordelijke projectgroep is dat iedereen meedoet. En omdat ze in Overijssel de boel niet goed bestrijden, krijgen wij de vlinders, zeg maar. En de rupsen dus.